Goeien en welkom. Er is een nieuwe aflevering van het Politbureau, het wekelijkse politieke programma van Omroep Friesland. En we praten hier met deputaire Michiel Schrier, hoe de onrust die ontstaan is door het leegvliegen op Lelystad Airport. 60 vliegtuigen simmerdijs, op zo'n 1800 meter hichte. Daar moeten de inwoners van het zuiden van Friesland rekening mee houden als de plannen voor de uitbreiding van Lelystad Airport al een keer teruggaan. Het verzet neemt dan ook ta. Kritiek is direct op de provincie. Want waarom had het zo lang duren voor de deputaire Schrier in actie kwam? Welkom Michiel Schrier. Ja, om je laatste vraag in huis te vallen, waarom heeft het zo lang duren voordat Jo in actie kwam, de provincie? Nou, voor mij zijn wij op het goede moment in actie gekomen. We hebben voor de vakantie hoorden we hiervan. En toen hebben wij ook gelijk contact gezocht met mijn collega's in andere provincies. En zijn er ook overleggen geweest met het ministerie. Het plan roemen al langer. Wat weet je dan zo'n mooie? Nou, het laatste stukje wat er nog moest gebeuren waren die aansluitroutes van de luchthaven op de hogere luchtlagen. En die kwamen toen uit. Die informatie kwam toen naar buiten. En dat gaf heel veel onrust, ook in Friesland. Je wist van niks eigenlijk? Nou, we wisten wel dat er een vliegveld kwam natuurlijk, maar die precieze routing van die vliegtuigen, dat wisten we nog niet, nee. Is het net raar dat je als provincie en ik de gemeenten eigenlijk van neer het weten, wil het jouw grondgebied is? Ja, dat is zeker raar. En dat is ook een grote fout van het ministerie geweest. Waar ze eigenlijk ook al ruidelijk hebben toegegeven dat ze dat niet goed hebben gedaan. Ze hadden gewoon ons beter op de hoogte moeten houden. En ook de gemeente waar al die mensen in wonen. Ja, die gemeenten die litten nou ik van Harrière. De stelling bij de Friese Marten, die hebben nou een brief gestuurd naar de minister. Waarin vregen we het om het bestuur uit te stellen. Is dat een begin erbij? Wat vind je ervan? Ja, kijk, dat kan. We hebben nu in ieder geval de internetconsultatie gehad. Hè. En dan hebben wij als provincie samen met de andere overheden in Friesland in ieder geval... Dan zit je achter internet en dan mooie mening, Jan? Nou, dat is een hele specifieke vraag die je krijgt van... heeft u verbeteringen voor de routes die nu neergelegd zijn? Dus daar hebben we een antwoord op gegeven. We hebben een aantal alternatieven daar aangegeven aan het ministerie. Kijk ook eens naar de aanvaring met vogels, waar ze eigenlijk helemaal geen wist van hadden. Dus ook heel typisch en heel vreemd dat ze daar gewoon geen rekening mee houden. En daarnaast gaan we ook nog een brief sturen als provincie. Maar over het de gang van uitstel, zaken. dat die gemeenten nog vregen hebben, stiert de provincie daarachter? Maatschappelijke onrust. Nou ja, kijk, dat zou een oplossing kunnen geven. Het ministerie had al veel eerder die herindeling van het luchtruim moeten gaan doen. En ze moeten daar zo snel mogelijk mee aan de slag. En wat ze nu in het regeerakkoord ook schrijven, dat ze het in 2023 klaar willen hebben. Ja, dat is natuurlijk veel te langzaam, dat is veel te traag. Ja. Je hebt het over alternatieven. Welke alternatieven binnen dat? Nou, er zijn een aantal routes die gaan over Friesland heen. En vooral die over Zuid-Friesland, Zuidwest-Friesland. Nou ja, die kunnen daar maar 120 dagen per jaar kunnen ze daar niet vliegen. En dan gaan ze een alternatieve route vliegen die nog zuidelijker ligt. Ja, wat ons betreft is het voor dat kleine beperkte aantal vluchten wat daar misschien lang vliegt, kan je die altijd op een andere manier inpassen. En ook dat je op andere manieren sneller op hoogte komt. En ook het niet zo streng vasthouden aan die verschillende luchtlagen. Maar dat toch tussen die verschillende luchtverkeerleidingen wat soepel mee omgaan. Is dat voor ons ook goed in te passen, die enkele vliegtuigen die over Friesland komen. Maar het is toch gek, hè? Het gaat om die 1800 meter vleenhicht, als ik nog maar zeg. Dat maakt onder de hichters die vanuit Schiphol gehanteerd worden. Je kon dus eigenlijk van tevoren wel omkomen zijn. Als Lelystad uitbreiden, dat die vliegtuigen op 1800 meter hichte vliegen maken. Nou kijk, daarom hebben ze, dat is de grootste fout die ze gemaakt hebben. Ze gewoon dat luchtruim hadden ze al herin moeten delen voordat ze over Lelystad begonnen. En ze zijn al jarenlang hiermee bezig. Maar dat hebben ze gewoon laten liggen. Dat hebben ze gewoon niet gedaan met het ministerie. En dat is gewoon ontzettend slecht. Voel je net enorm gepiepeld eigenlijk, door de landsregering? Nou, ik denk dat we dat allemaal wel een beetje ons gepiepeld kunnen voelen hier in Friesland, maar ook in de andere provincies. Maar is het net wat te makkelijk? Want je weet er wel dat men helemaal aan de gang is bij het RIEK. Dan kan je toch ook proactief reageren en zeggen als deputaire, als provinciebestuur. Hoe zit het, jongens? Kunnen we even zien hoe is hè? Dat je net wacht je. Ja, nou ja, kijk, dat is het. Ze hebben die Alderstafel hebben ze. En dat houden ze eigenlijk heel klein. Dat houden ze alleen voor het gebied in Flevoland. Dat is ook de aanleiding van Hans Alders. Ja. En dat is ook slechts een adviesorgaan natuurlijk aan de minister of staatssecretaris. Ja. Maar dat hebben ze dat is gewoon heel klein gehouden. En ze hebben die verbreding hebben ze nooit gezocht vanuit het ministerie. Ja, en ik vind dat ze dat wel hadden moeten doen. Als ik een schutting zet naar de tuin van een buurman, dan ga ik hem ook even informeren. Maar de vraag is, zien je als provincie, Friesland in dit geval, net volle fermer opstellen, een volle hudder opstellen. Dan zeggen ze van ja,
Als het samen, als wij samen informeerd worden, of net informeerd worden, leef maar. We willen net bij mij. Nee, waar doe je dan niet aan mee? En, je hebt hier te maken met besluiten van de Tweede Kamer. Die zijn allemaal voor uitbreiding van Lelystad. Dus dat is een verhaal waar lastig tegen in te gaan is. Maar waar je wel tegen in kan gaan is dat je vindt dat je nu ziet dat bepaalde MER-uitkomsten dat die niet juist zijn. Dat bepaalde geluidscontouren niet goed worden weergegeven. Dat ze de cijfers verkeerd hebben gedaan. Ja, dan blote vraag hoor, Schrier, waarom dat je dan als deputaire, als Friesland zijnde, als je weet dat dit speelt, waarom hij dan net volle actiever geweest in plaats van wachtje en... We hebben niet gewacht. We hebben dit hele verhaal iedere keer ook bij de ministerie gezegd. We hebben het aan de Alderstafel gezegd. En we hebben het nu ook in de internetconsultatie gezegd. En we gaan het straks ook maar weer zeggen... het is al niet bekend dat Lelystad uitbreiden wil. Ja, maar deze specifieke aansluiting van hoe dat precies gaat lopen, dat was niet bekend. Kijk, en als het 10 jaar geleden bekend was, hadden ze ook kunnen kiezen om dat luchtruim opnieuw te gaan herindelen. Dus daar hebben ze gewoon een grote fout laten gemaakt. Ja, wat verwijt je jezelf? Ik verwijt mijzelf niet zo heel veel. Want ik denk dat nadat we het wisten, zijn we gewoon in overleg gegaan met onze buurprovincies. Heb ik ook overleg gehad met gemeenten in Friesland. Om te kijken van hoe kunnen wij hier gezamenlijk als Friesland hier een reactie op geven. Daarnaast heb ik ook de mensen van de actiegroep ontvangen. Nou, en daar hebben we ook gekeken van hoe we hun kunnen helpen. Nou ja, daar is een expertmeeting met de Staten bij uitgekomen. Nou, dat heeft ook weer waardevolle inzichten opgeleverd die wij gebruikt hebben ook in de internetconsultatie. Jouw eigen partij in de Tweede Kamer, de SP, die zei eigenlijk van Lelystad is een doorgedrukt prestigeproject. Stop met deze waanzin. Vind je dat ik? Nou ja, een particuliere mening. We hebben het Parijsakkoord hebben allemaal geaccordeerd in Nederland ook. Daar heb je ambities op CO2. En als je dan ziet dat er geen accijns zit op de kerosine, dat er geen BTW zit op vliegtuigkaartjes, ja, dan kan je wel afvragen van waar ben je mee bezig. En daarnaast is ook Lelystad is onderdeel van de Schipholgroep. En dat is voor 92% in de eigendom van de staat. Het is goed voor de economie, dat ken je steeds als voor. Waar ben je hem vooral benauwd voor? Loodsoelest of milieuoelest? Nou, het grootste probleem hier is de geluidsoverlast die wij hier denk ik gaan krijgen. Maar ja, de milieuoverlast die is veel breder. Dan moet je gewoon naar andere dingen kijken. Dan moet je ook naar milieu kijken, naar duurzaamheid. En dan kan je afvragen van wat moeten wij met deze luchthaven hier. Ja, denk je dat het uit er ook is? De uitbreiding van de taalvluchten op Lelystad Airport? Ik denk wel dat het doorgaat, en daar gaat de Tweede Kamer erover. Maar kan je dan wat aanpassen? Denk je dat? Wat je ook krijgt die alternatieven. Daar hebben wij die internetconsultatie voor gedaan. Daar hebben wij die alternatieven gegeven. Maar doet er wat met die in, denk je? Hij had er vertrouwen in dat het riekt er nou wat met doet. Wat kan je er nog aan doen? Nou, ik heb er in ieder geval vertrouwen in dat wij een zorgvuldig advies hebben gegeven aan het ministerie. En ik verwacht dat zij daar ook wat mee gaan doen. En dat zij niet doof en blind zijn voor de geluiden die ook uit Friesland komen. Ja, het Weststellingwerf en de Frieske Marten die willen uitstel tot 2023. Dat alles duidelijk is hoe dat Lochterom inricht wordt. En om dan pas die routes te doen. Dat zou een hele goede oproep zijn. Maar die oproep moet je doen aan de Tweede Kamer. Want uiteindelijk zijn die de partijen die dat tegen kunnen houden. En als zij dat verstandig vinden, dan kan ik me daar ook wel mee leven als ze dat uitstellen. Ja. Maar ik denk niet dat ze dat gaan doen. Maar wat ziet al hoe dat komt? Laten we eens even zien hoe dus cartoonist Herco van Beek naar Michiel Schrier zucht en de vleenroutes. Michiel Schrier, dank u wel voor je komst. Ja, graag gedaan. En we willen graag dat je beschikbaar bent heeg of leeflingen van het politiebureau. Doen we. Oké. Deputaire Schrier wie dat. En dan zijn we weer deze aflevering van het politiebureau. We zijn er Nijwieke man die werkt, kwartier van Zon. Nog een mooie jongen.